Cambuur stiet vaak kreken, zie je in de Graafschap. Dat geeft een bepaald gevoel. Dat geeft ook op een goede manier bepaalde druk naar zo'n wedstrijd. Ja, maar dat is wel mooi. En soort emoties bij Betinking Razzia-wedstrijd. Goejoen, dit is Kijk op Friesland. Mak het Cambuur, het onmogelijke weer. Joen speelt de ploeg de returnwedstrijd in de play-offs in de Graafschap. Inzet is een plak in de finale van de play-offs die een ticket biedt naar de Eredivisie. Om de thuiswedstrijd in de Graafschap in 1-1 eindigen, had Cambuur nog alle kans te promoveren. Zijn 350 supporters stappen Joet op een bus richting Doetinchem. Zelfs de gemeente hier van Ljouwert vergadert Joet net en Ljouwert de vakker om de voetbalwedstrijd. De hardraap is om kwartier van Jochelen. Mocht Cambuur winnen, dan staan ze in de finale van de play-offs. En is promotie naar de Eredivisie een stap dichterbij. Een gebied voor grijdenvogels en kei. Het moet het mooiste grijdenvogelgebied van Friesland worden. Maar daarvoor is wel 1 miljoen euro nodig. Biologisch boer Martin Dijkstra van Oreboorn hoopt dat er maar help van oren het geld op tafel krijgen. Het bedrijf van Dijkstra is biologisch en het op dit stuit zo'n 24 bunden lagen om het door, voor zo'n 50 kei. Sinds je bedrijf on komt 23 bunden vrij van de boerman die naar een oorplak verhuizert en zijn land dus van de hand docht. Tegen geschikt voor Dijkstra omdat ik daar biologisch op borken wil. Ze had de kans zijn bedrijf uit te vragen en tegelijk meer ruimte te maken voor de vogels. Als ik daarin echt wijzen wil, dan heb ik wel meer lagen nodig dan die 24 hectare. Nee, nou zou het gebeuren dat de vogels van die 34 hectare ik steeds meer in. Dus ja, ik heb ooit nog net meer de mogelijkheid om daarin naar te wijzen betiert in het seizoen. Gerust een stroffelblok in de financiering. Ik ben op zoek naar een partij of een persoon die het geld heeft, die het nutshirt, dan wil ik het beheerder van. En dat zij het geld beschikbaar stellen om dat mogelijk te maken. Uiteindelijk heeft Dijkstra een nog volle gruttere dream in de holle. Ik hoop naar de toekomst dat er een gebied ontstaat van zo'n 120 hectare. Waar wij echt als boeren samenwerken om die beestjes in kans te gaan. En samen prachtig mooi cultuurhistorisch erfgoed van Friesland te behouden. De politie had Joet het drugslab ontrommen dat juster ontdekt werd in Ljouwert. In een bedrijfspan vond de politie onder andere apparatuur en groenstoffen om synthetische drugs mee te maken. Toch een tip kwam de politie het lab op het spoor. Drugslaboratoria, liek als deze, winnen een groot risico in Wenwieken en op bedrijfsterrein, zo zei de politie. Net alleen nog het productieproces, maar ook de opslag van chemische stoffen is gevaarlijk. Er binnen nog geen vertochten aanhouden. Trennen, piekenvel en bijzondere verhalen, Justerjoen, bij de betinking van de Razzia-wedstrijd in Snits, 24 in Lien. Het weer onderdeel van de boekpresentatie van schreeuwer Peter van der Meeren, die het boek 21 man skreun had over het drama. Op eens zeggen we oer al om het heen, aan de andere kant verteld. Zeggen we Duitsers komen en doen we aan de andere kant van de tribune weer. Zeggen ze in de tuin. Dus dat we mol. Als hij heeft een nijbezucht, dan hij we toch wel willen. Omdat we zo'n soort mensen van veel te opbrachten. Je hem helpen om die mensen om te ontsnappen. Te ontsnappen, ja. Die brachten hem naar de oorkant van de strutten. En dan gingen we weer om. En pakten een wedstrijd op en brachten hem naar boeten. Er is niks gebeurd. Maar later toen kwam een beetje paniek. Ja. Er waren een razzia. Daar werden we schuin meegenomen. En mijn broers ook. Maar die weer terugkomen. De 1500 taskogers op het sportpark van LSC 1890 zegen meer doelpunten dan zijn jochetje 44. Toen was het 0-1 voor district West. Ik nou, gongen de gasten uit het westen van het land, maar de winst van Troch, dat was 5-3. Al hier liek als doel net hier in het oude in oer de uitslag. Bewijta on het waar, hier is Piet Paulusma. Ja, het zal nu en vannacht flink opklaren. De temperaturen gingen waarom naar zo'n zon of 8 graden in het eerste van de provincie 6 graden. Wien, zuid-zuidwest en die is zwak of matig. Morgen, flink wat zinnen. De meeste zinnen in het kustenwaardgebied. Temperaturen zijn 9 of 20 graden. Zuidwestenwien en die is zwak of matig. En dit weer Kijk op Friesland. Ik wens je nog een heel noffelijke jongen.